Wanneer 's middags om 4 uur onze schoolbel was gegaan en we gingen voetbal spelen, dan kwam Freek er altijd aan. Freekie woonde in de buurt, maar zat niet op onze school. Hij was een debiele jongen, een Mongool. Meestal riep er iemand wel, kom maar Freekie, doe maar mee. Welke kant hij uit moest schoppen, daarvan had hij geen idee. Maar we legden soms de bal op 2 meter van het doel en we riepen, schieten Freekie! En hij trok een ernstige smoel. Als het raak was, dook de keeper mooi naar de verkeerde kant. En het was goal! En dan was Freekie kampioen van Nederland. Misschien vind je Freekie zielig, ja? Bedenk er dan maar bij dat ik niet vaak iemand aantrof die zo blij kon zijn als hij. Everything is dark now, only some light remains. Looking at the world and it's time for me to change. I take trains and planes and boats I need to get back to you. Someone in this world has to trot a long way too. Listen to me closely and I'll be back soon. Look up at the stars tonight and I'm sure I look at the same stars as you do. As you do.